weer? Nee, helemaal weer. Ik ben onderhaat aan accu's, goed vol haren. Je weet net wat er aan de hand is. Er is een ding aan het proefstellen. Maar die weet wat je erop zet met de familie. Het kan wel een wien van windkracht 4 werden, het kan wel een windkracht 0 werden. Dat maakt er helemaal niks uit. Dus ze weten het net. En dat maakt het hun onzeker, leerbig. Die wedstrijd van Juster is leerbig. Dat verder is. Ja, ze weten het al in net. Maar ze willen ze graag een gewone, eerlijke wedstrijd zien. Nou, hopelijk is dat voor nu. Wat zou je adviseur van die adviezen? Nou, ja, ik ga er altijd even mee gaan, want ik... Ben je net tevreden? Ik ben net zo tevreden. Ik ben net zo om te spreken. Ik ben maar op ziek naar een ja. Maar ik heb nog net ik heb er net nog wat van, dus... Maar voor jongen wil je nog alleen maar een voorspelling van die hebben. Ja, nou, ik denk als de wind zou bloten en dat het wat bewolkter wordt en misschien een paar buikjes, dan haren we wel wat wind. En dan hoop ik dat het net je wint. Maar het is ook wel sneu voor die man hoe ze nou zielen. Dat heeft dus van die adviseur. Ja. Nou ja. Of? Nee, dit is iets meer weer eigen, maar Ja? ja, ik heb net contact met mijn hond. Ik heb vanmorgen was jong, maar daar hebben we het net al gehad. Nee, maar dat zou bloot zonder wind, dan zullen we nog een keertpartij. Brekkend nijs. We jaren krijgt dat het scootjesiel Takkenmier in Almere wezen zal. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. Dat Joert van de Fluizen komt. Dat van de middag eindelijk weer eens even lekker zield worden koen. En dat woenwaar mijn oermacht toch Snits. Dus hebben wij Douwe Visser van Snits, de skipper, hier in de studio zitten. Maar ik zie neef Douwe Visser van Grauw is hier. Want die kwam in een situatie op de finish met het scootje van Huzum. En we hebben toen Tialf, maar Jelle Wesselius, de voorzitter van het gewest Friesland, dietje van de middag ik bij het scootjesielen te Sjemvier. Muziek in de Rick van Gjalt. Hij speelt een lied op het Bolzeter scootje. Maar vanzelfs, eerst het wedstrijdverslag. Piet zei dat er wie een zuidelijk wezen zoer, dus wie er noordelijk. Ja jongens, dan met de route even oorsom. Mannen, stierboot om! Stierboot om! 1, 2, 3. Stierboot om! 1, 2, 3. Nou, toen snapt het al hier in de koeder starten we. Nou, de eerste start weer waardeloos. Beert Mink wordt je boven de ton drukt. Maar onderwijs weer een heel soort partijen door de start. En dan wordt er sketten en dan wordt er de rede bal hijst. En dat betekent dat de hele start weer onnemen. Nou, de tweede start ging ik mis. Zelfs de Snitsalloerlijn die dat 2 keer joert. En dan komen de oren erachteraan, maar die val je snits altijd. Maar dat ging dus weer verkeerd. Nou, de tweede start dan. De bovenin, daar is het wat druk al. Ja, Jervingen weer trouwens de partij, die moest weer om. Die zit er
helemaal onderin. Die jongen hem daar voortgingen aan de rechterkant. Maar hier bovenin, daar zit de man die het dan helemaal wijzen maakte. Dat toentje wat je meer dat is van Heerenveen. Maar Lemmer komt er heel mooi uit. En die oren eigenlijk, ik wil. Ja, maar Lemmer, dat liep erop dat dat heel mooi wijzen zoeken. Geen enkel probleem. Want Grauw die daaronder zit, die kon net voortkomen. Net één kon eigenlijk voortkomen. Ja, Snits kon de slag meidje oer stuurboord. En Slits maakt hem op tijd. Want die wist dat hij bij die tonnen, daar moest er weer op bakboord komen. Want oors ben je net baas over de situatie. En dus toch douwen even jeder draaien. Dan naar de tonnen en dan ben ik baas. En dat weer ik. En daarmee wil hij Snits vanaf het begin eigenlijk op het eerste plak. En die zou dat absoluut net meer verspillen. Komt de Zuidwesthoeker daar efterom. En ik denk dat hij het wil redden om als het ware op de tonnen te komen. En dat weer een knappe prestatie. Dat weer trouwens drok, ja, al hier. Ja, dan moet Lemmer eigenlijk erbij wijzen. Die ziet er al. Nou, de winst beginnen wordt nogal wat lulkig om, maar ze dienen helemaal niet verder. Nou, ik zei het al, bij de tonnen komt Snits dan om. En dan komt prachtig zijn zeiltje oer. En dat komt dan krek boven uw cameraman uit. Dan kan je hem zien laten hoe dat al die met krachten gaat. En zo'n prachtig plaatsje van het Hulleveld. Wat achter de Snits aankomt. Met de Zuidwesthoek op het tweede plak. Met Lodewijk Meter op het derde plak. En al die oren die komen daar achteraan. En dan gaat het van de Wien mooi niet meer jonker elkaar als achter elkaar verzeld. En dan krijg je al je spannende situaties bij de boeien. Zuidwesthoek redt het voorlopig op om op het tweede plak te blijven. Maar Skworan die scoort. Skworan jongens, Skworan. Want je moet het erbij blijven. Want je moet elke centimeter telt in dit geweld. Nou, Huzem en Jouwer gaan er dan om. Ja, en dan komt die orenbubs al. Komt dat goed? Komt dat goed? Ja, Lemmer kent er ik om. En Sjors, hoe mooi. Netjes dat het al je het gaat om centimeters, maar het komt helemaal voor elkaar dat ze haast ik zo'n zeno als een midje even weg gewoon zielen, even weg goed alle jaren in geweer komen en dan komen ze centimeters voor centimeters achter komen ze al hier om de tonnen. Wat zijn Jennewoord komt erom, dan komt Drachten achterom, maar daar leidt nog ingen tussen Grauw denk ik. Nou en zag je dat aan ingen triet wij terug het hullespul even de hullevloot deun achter elkaar en ja ergens in de vierde weten ze dat die vervelende Douwe Visser van Snits leidt. Dat hij al 4 voorleidt. Maar de rest komt er prachtig achterom. En ze jouwen elkaar al hier de romte. Die er net in alle gevallen is. En soms moet je even belieslaan. Ja, krijg als de hele mannen hier. En krijg als het Langwarde nou ik aankomt. Die zitten eronder en die kennen er net meer goed achter komen. Dus die moeten eigenlijk volslijn direct reageren. Maar het is een prachtig beeld van een hele mooie zielerij. Waarbij Huzem goed trots zet. Huzem die denkt van eigenlijk kennen we dezelfde presentatie als Juster. Wij kennen zielen gewoon de Zuidwesthoeken voorbij. En dat zielen ik voorbij. Dus Huzem op het tweede plakje. En hij komt ik naar voren. Naar zijn valse start moest waarom Pieter Brouwer van Heerenveen. Die komt er weer prachtig tussen. En zo gliert het Hulleveld dan in elkaar. Maar er gebeurt er even wat. Daarachter die zeilen had Lemmer een probleem. Die zijn oorvaring kwam. En die mat de fok zakje die dat show hem. En dan show hem dat de wetterstangen kapot is. En de loop er net meer helemaal de rjocht voor zit. En dat betekent dat Lemmer naar de kant mat. Hier ik een protestvlagje bij Jouwer zitten. Dat wie genoeg. Ja, en dan show je het hele beeld. Het zit zat tegen bij elkaar. Die man die gaan dan hoe dwars. En dan komen ze bij de tonnen weer bij elkaar. En dan zit het al je deun op elkaar. Zorg hier naar de mannen die om de tonnen gingen. De Zuidwesthoek man. Ze lezen nog krek voor. Maar oh, daar komt Grauw al aan. Ergens uit de middenwoord wij jagen. En hij rent uit. Hij rent het Hulleveld daar. Ja, net een Snits leidt nog verder voor. Maar die show aan zo weg. Maar hij leidt een mooi eindje voor. Hij wordt zuiver al rustig. Ken ik samen naar een tweede plak zielen. En daarachter, ja, daar is het al hier deun. Bij elkaar, daar zitten ze soms te razen en te roppen van kennen we er wel achterlangs, kennen we er ik voorlangs, hoe zit het in elkaar? Ken Grauw je nog, die maakt er achterlangs, maar kan die dan de tonnen nog rennen? Ja, die kan de tonnen nog rennen, want Douwe Visser krijgt hem omheen en wij hadden net goed zien kennen hoe die tonnen er zijn aan ziet, maar dat kon net in. Maar ik denk dat er de tonnen wel vrij zijn. Ja, dat klopt het wel. Die had er vrij in en dan kan Douwe op naar het tweede plakje. Nou ja, zo'nzelfde situatie slaagt het bij Wals Eind net.
Wat zijn mij dus net draaien van de jouwer. Nou, die stiet ik in zien rjocht. En dat betekent dat de jouwer jeder als wat zijn om die tonnen gaat. Nou, zo gaat het aan 1-3-2 terug te stellen. Is er nog een situatie tussen wat zijn en Jereveen? Het zeil over de orenkant, stuurbord. Nou, dat is een protestsituatie. Dat maar we maar eens even jaren hoe dat uitpakt is. Of als het al uitpakt is te meesten. Maar dat die dus een duidelijke foto situatie. Maar hij is de absolute winnaar van Joert. Een eind voor op de rest. Geen enkel probleem had. En weet dat wist ik van het begin. Dit is Siwawe, Douwevisser. Maar daarachter gebeurt nog wat. Want dan zit Huzum, die zit in die commotie, die gaat vaart Douwevisser van Grauwla. Dan denk je, dat is clear, dat is vlak voor de finish. Maar ja, als die ene hoe stuurbord leidt een orenbakbord, dat komt dan op de orenkant weer waarom. En Douwe, de Huzum, die gaat hoe stuurbord. En Douwe Grauw die stiert in zijn rjocht. En dat betekent protest. En dat betekent dat de protestvlaggen hiest wordt. En Huzum zil daarin beliers jaarmatten. En Douwe Grauw die wordt de tweede man. En Huzum die gaat naar het 14e plak in deze wedstrijd. Nou, dat is duidelijke taal. De uitslag dan even van Joert. Snits wint miljoenmacht bij het Sjoen. En Grauw wint dat protest en wordt dus tweede. De Zuidwesthoeken trets. Drachten wordt vierde. De Jouwer vijfde. Jennewoord zegde. Bolzet zonde. De hele mannen wordt achtste. Het Jereveen voorlopig nog negende. Er is een protest. De Langwaar wordt ziende. Olfde wordt Ljouwert. En dan op het 12e plak wordt zijn. Daar rint dat protest dus ik. De Lemmer is er uitgegaan. Dat hebben we ik zien in het verslag. En Eerme Lodewijk. 14 strafpunten. Het klassement dan. Bolzet stiet nog bovenaan met 9,9 punten. Grauw op het tweede plak met 10,9. En Tredde ze vleenen omheen. Snits met 13,9. Op het vierde plak Drachten. Langwaar vijfde. De Jouwer zegde. Ljouwert zonde. Jennewoord achtste. Jereveen negende, de Zuidwesthoek het tiende. Lodewijk Meter keldert in het klassement. Trog Joert op het 11e plak nou. De Lemmer 12e. Tredjende wordt zijn. En de hele mannen stiet laatste. Nou, waar zal ik nog maar beginnen? Eerst maar even Lokweenske, Douwevisser van Snits. Wat roen je hem er 4 uit? Wat wie het weer heerlijk. Ja, het is leuk zien. Ja, het wie leuk zien. Ja. Eerst even hoe het begin van de wedstrijd. 2 valse starten, man. Moest je hem er weer even over wennen? Want dit waar? Gretig, hè? Gretig. Gretig. Maar die Douwevisser die heeft echt een valse start. Ja. 2 keer, toch? Als de enigste best is, dan is hij nou zijn blier net zitten. Nee. Nee, maar ja, goed. Hoe kan dat nou? Maar hier ik wel weer omkomt. Ja. Dan hier Net wel weer zo goed. omkomen. Ja. Maar Jim, hier dus. Ik die gretigheid en nou ben we er weer. Dit is dus waar. Ja, dat iedereen denkt. Hè. Die een prachtige omstandigheid. Dus na een weekend van wat sukkelie is het natuurlijk een prachtige wedstrijd. En die wedstrijd werd voor iedereen mooi. Als je een goede start hebben en een goed plak bezielen. En dus daar heeft iedereen ik wel heel erg op gebrand, denk ik. Ja. Want dat is toch de slager op het taart bij de eerste trui. Maar Jim slaagt het. Ja, goed, maar dat had ik een beetje mijn omstandigheden te maken. Men weet vanmorgen een hele verschrikkelijke waarberucht. En dan weet eindelijk even, zei de commissie, zei dan maar jij wat twaan. Toen kwam stoot ertussen, zei het een goede wedstrijd of net. Wanneer wist je, ja, maar dat waarberucht klopt het helemaal net. Het wordt heel wat anders. Het gaat mij om de intentie die erachter zit om het niet alle woorden naar voren te halen. Dat zegt niet lang waar ik. Wij hebben als Zielers zijn de intentie om een goede wedstrijd te zien. En de plaatselijke commissie heeft heel vaak de intentie om een wedstrijd te zien. Ja. En dat zijn 2 verschillende grootheden. Daar wil ik het dadelijk eens even verder over hebben. Want ik wil nog even een oorlogssituatie van de wedstrijd behandelen. Want dan kunnen we dit even aansteven verder uittieten. Huzum leidt worden. Jim treden. Ja. Dan ontstaat die situatie. En op de finish gaat het mis voor Huzum. Jim roepen, doorroep stil duidelijk. Protest. Ja. En een goal op mijn head voor de Huzumers. Ja, maar in principe ik wel. Ik vind het hartstikke zonde. Maar ja, je komt op het beeld zijn het weer een klassiek voorbeeld bakboord stuurboord. En hij hier het oorsdwam moeten. En Claire, wij zijn in de race voor het kampioenschap. Geen clementie En we willen zo min mogelijk verlenen op hem. Dus en we weer tweede. We hier met Rutschild weer aan, we waren heel hut naar hun. Wij moesten van zien de plek komen ook.
En ja, als hij hem dan nog stuurt wat voor die langsrennen let, dan... Als Dat hij ken ik, dat nog- meen ik. Als hij nog net tweede wordt en je hem net treden, dan is het geworden en dan is het geen probleem. Hij, en dat hij er zelf ook heel graag wil. Want hij kon op een gegeven moment, hij ging er net achterlangs. Nou ja, toen kon hij net een kant meer uit. Hij hier volle lauwe treden worden. Ja, en als wij dit. hadden. Ja, En dat hier ik volle lauwe hand. En daar is net protesteerd. hij hem er nog even doorheen. Tuurlijk, we hadden door hand. Wat zei dat, Cindy? Nou ja, Wat nee. betekenen? Hij zei sowieso ik weer fout. En, nou ja. Maar wat kunnen we er ontwaan? Want ik wil hem er helemaal niet uit protesteren. Want ik ten eerste van Juster vond ik al hartstikke leuk voor hem. Maar dit weer nog volle leuker. Want dit weer een echte wedstrijd. En En hij wie er weer bij. En toen het wat stiller weer, toen ronden als de brandweer was, best toch net warm. Ja. Later begon het ietsje harder te waaien en toen begonnen wij harder naar hem tat erin. Maar- Maar ik vind dat hartstikke sneu voor de jongens. Maar heeft hij nog wat voorsteld of zo? Van, ja, we kunnen hebben het bijdoorhand van wat kunnen we doen. Maar nou, bij de jury, bijvoorbeeld zei ze van, nou ja, dan wil ik toch gewoon treds. En, ja, ik ben een hele goede jongen. Maar zou ik wel nee, denken. hij. Nee, maar dat ken het. Dat Dat kon ken het. gewoon Dat kon net. het, want hij wil over de finish. Ja. Het moment gebeurde op een finishlijn. Hoe zie je dat ik zeker dient? En hier hij is voorlitten. Hij zei, je kom maar ja, wij konden net over. Nee. Hij wil over de lijn. Sneu, maar het is wedstrijdziel. Ja, het is net hoor. Maar Ja. wel sneu. Ja, heel En sneu. dat is dat je van Calimero grote meneer wordt. Dan kom je in dit soort situaties. Ja, nou ja, maar dat kerst achterin kerst die momenten niet hebben. Hè. Dat komt voor hetzelfde. Ja. Kan krijg ze goed gebeuren. Alleen dat nou komt het in de picture. Als het zo'n tredje en een viertje in de plak gaat, dan praat het Dat niet zit net erover. hier in de naai. Maar als het om het tweede en derde plak gaat en de camera's erbovenop, ja. Ja, maar toen was hij nou Lodewijk dacht ik tred in het klassement. Ja. nee, ik daarom. zal het je ook Kost het vertellen. hem Dan, ik- dan hier er volgens mij tweede staan. Of twaalf in nou, klassement. zelfs dat, ja. Nou even weer waarom naar de situatie waar Klaas krijgen, maar daar ook begon. Hè? De zielerij en wedstrijden naar voren, Helly of wat dan ik. Van de morgen had er een gesprek geweest tussen Jim en de SKS of als skippers onderling. Wat heeft hem die in? Nou, niks bijzonders. De voorzitter die had dat voorlezen op een broederbespreking. Wat, en dat hebben bij mij van die kennis stelt meer in de bespreking. Het ging lang waar en lang waar weer dat wel een eerlijke wedstrijd en dat wie maar sa, maar de commissie is in best en dat zei de jury. Ja. De jury had inderdaad zijn oordeel, ik begreep de vraag niet helemaal, maar de jury had zijn oordeel over die wedstrijd vallen. En die wedstrijd is gewoon als waardig bevonden, dus die telt gewoon mooi. Hè? Ja. En wat vind je hem daarvan? Nou, binnen de huidige reglementering is dat dus gewoon gegrond. Nou, ik lees ergens, maar misschien is het wel net zo dat het zijn heeft, maar dat als iedereen maar boomt en er wordt net geen optreden, dat het net een zielwedstrijd meer is, Nee. het is een boomwedstrijd en dat weet juist er lang waar. Ja, nou ja, goed. Ik zeg niet dat ik het met de uitspraak eens ben. Maar de jury hier geen groen genoeg om... Nou, die zegt toch ik wel dat ze boomden? Ja, dat zeg ik ook. Dat vond ik wat vreemd. Hè. Ze noemden heel veel punten op die volgens het handboek van uw reglement in orde waren. Maar die dingen die net in orde waren, die waren net niet. Bijvoorbeeld een zielbare start. En dat bekende pijl. Dus op boom eigenlijk. Dus ja, Die neemt dat nou ik trouwens? Wat, hè? Bomen? Nee. Nee. Maar is het zo dat je hem als skippers ik zijn hebben van, nou, het waaide nou mooi, maar had het nou weer van dat waarwest hier en ze hier in de wedstrijd terug inlitten. Hier neem dan starten? Ja. Ja, Ja? dat wij met hem wel. Het is gewoon een Ken het commissie wij kunnen alleen nog achteraf beoordelen of de jury of de SKS of het terecht is of niet. Maar ik bedoel, wij kennen skippers zijn en niet Nee. dat blijkt uit de uitspraak. Wij hebben ook geen handvatten om daar wat in te grijpen. Omdat we begrepen hebben dat er toch wel een paar skippers winnen die zijn van, nou ja, dan starten we net. Ja, maar dat is net onus. Het is de ene stad, maar dat krijg ik net van elkaar. Want er is altijd een luid fitje. Maar juist daar heb ik wel zoiets van, nou, we kunnen behoorlijk wel deel gooien. Want dit gaat helemaal nergens meer over. Is dat frustratie hoor? Nou moet jij er nou even Toch wat wel, door. Ja, toch wel. ik wil- Ja, tuurlijk. Er is frustratie. Nou, hoor. als ik vind alles prima. Maar terheen hier we twee starten die redelijk winnen. Dat koest starten in de stad. En die ben eruit blaast. Dat vind ik prima, want dat we op gegronde reden. Het cruiserak wie een heel winnaar. En het werd het een verder winnaar. Vind ik prima dat ze dat eruit blazen. Maar juist hebben we hetzelfde hand en volle minder win. En die gaat terug. Dat. is geen paal meer op te loeken. Nee, wij willen graag heel simpel hebben. Als dat en dat gebeurt, dan is het geen wedstrijd meer. Nou, Nee, tuurlijk Maar niet, waarom kies je hem net voor het IFK's-model? Een hele goede wedstrijdleider die doet alle wedstrijden en dan wist was er aan het best. Nou, daar kan je één keer met discussiëren, is het vaak meestal. Ja, maar dat ben dingen. Ik vind Nou, dan kan je hem persoonlijk toch dat. kiezen, kan je hem Ja, toch maar als je dat gaat hier doorheen en daar hebben we al een heel soort op praten. Ja. Ik denk dat de SKS daar op hun manier heel goed mee bezig is om daar stap te zetten. Maar ja, dat het Wie is dat nou werkelijk? Nou, Wij gaan dat net een stap vooruit douwen. Vies toch dat ze goed vooruit gaan?
Nou, Is nou, krijg Maar- nee, even- maar nou even- het is wel zo. Wij hebben door deze materie hebben het nou al zeker 10 jaar vrij intensief. Hè? Ja. Want de bemanningen die worden beter, de wat scherpe starten, de skippen worden meer om elkaar wegen. En steeds komt de vraag vanuit de Silas van jongens, zorg nou dat die beslissingen op het wedstrijdskip, de 7 wel in dit geval, dat die ik van, nou, dat we daarop rekening kennen dat het een bepaald gehalte heeft. En dan komen steeds de meest wisselende beslissingen komen. Nou, en dat wordt wel een steed dat we daar eens even goed naar zoeken. Maar Nou, nou, Dus dan- juist dat bij de IFK zo dat kan. Klaas, Ja. Klaas, Tiet zit erop. meestal net. Ja, Ja. echt. Ja. Dan krijg ik lekker Komen we op gang. krek op gang. Praten we de letter hoe verder. Maar er wordt van het winter nog wel eens even praten. 1 en 2, hè? Ja. Ja. Wij moeten er van de winter inderdaad, maar we daar ook emotioneel. Want er moet wel oren regelgeving komen of een oren vorm. Zij is dat. Praten we vast nog wel een keer over. En we treffen hem nog wel in de kop van het klassement, denk ik. We gaan naar Gjalt. Gjalt is ik muzikant en biedt om een paar dagen een lied aan. Nou, wie er verliezen hier een drama. Het jonkje Tim van het Balste Scootje, de vakkenist van het Balste Scootje, voel op boord. Dat weer alweer traumatisch. Dat is niet alleen. Dus Gjalt ging nou naar de HMM en de rest van de Balzeter bemanning om een lied aan te bieden voor Tim en zijn HMM. Gjalt, wat is spillie? Jan Jannezoon, we gaan er stappen. Jan Jannezoon, we gaan er stappen. Jan Jannezoon, al aan de wal. Laat er de waard het bier maar tappen. Jan Jannezoon, de beurs is vol. Drinken en dansen van die dom. Vol zijn de vaten hier op en weer. Drinken en dansen van die dom. Heel deze nacht tot de morgen vroeg. Het is nog niet alleen, dat is juist wel even moeilijk. Ja. Helemaal maar zo de langwater willen opvaren. Ik weet er ook al een keer eerder weer west, dan komen we wel eens vaker die langwater, maar ik zal maar naar hetzelfde plakje weer varen. Dus op hetzelfde plakje weer lezen gaan. Ja. Hetzelfde einduitslag, wedstrijden worden. Weer de koppositie in het eindklassement pakken. Ja, en dan... nou hadden we feest. Nou hier een feest, ja. Jan Jannezoon, we gaan er stappen. Jan Jannezoon, al aan de wal. Laat en de waard, de bier maar tappen. Jan Jannezoon, de beurs is vol. Voor alle vrienden van die vul alle glazen al hier aan boord. Jim zoontje wie wel mooi, maar juist er net. Nee, die hebben wij even bij mijn huid gebracht. Dus gewoon, dat is misschien al even beter. Te moeilijk even? Nou, dit wie de makkelijkste waai. Dus nou, wij willen graag even lang waren even in, even feest vieren. Dus dan weer dus kans, bandjes even vet. En, dan, En je weet niet hoe de en klap is. je weet net hoe de klap is. Dus Nee. dat voelt op zich redelijk. Ik geloof dat hij er meer les van hoort dan mij. Ja, Maar ja, heeft er les van hoor? Ik wil lekker even alleen wezen. Geen andere mensen die even voelen hoe gaat het. Daar was ik even niet... nee. Op naar de kade van die dom. Op naar de zee, want de zee is zout. Jan Jannezoon, we gaan er stappen. Jan Jannezoon, al aan de wal. Laat er de waard, de bier maar tappen. Jan Jannezoon, de beurs is vol. Het is een les voor iedereen, wat we allemaal geleerd hebben. En dan maar zo'n les, op zo'n manier. Dat was ons even schrikken, maar de rest leert er ook van. Ja. En ik zeg, er komt een broertje of zusje bij. Ja. Maak er meer veskes voor orenmeesken. Klaas, dien gast, waar is het? Jelle Wesselius. Waarom? Omdat ik hem jood mij aan boord hier bij de Friese Meren. En oren van Gasterland. En wat is jood in het Nijs? Almere krijgt een ijsdroom. En deze man is voorzitter van Gewest-Friesland. Nou, kan het ooit mooier bedacht worden? Jelle Wesselius wordt voor Squattro loyaliteitsstrijd. Of net, de best KNSB-man. En de best voor Heerenveen. Komt een hele diepe zucht. Ja, voor squat. Hartstikke teleurstelling dat dit voorlopig besluit om Almere, IJsdroom, om dat aan te wijzen als de
topsportlocatie van Nederland in de toekomst. Aan de andere kant moet ik zeggen, zien de omstandigheden waar we op dit moment in zitten, dat de Viescommissie die het haar rapport deadline heeft en de voorsprong van Almere met haar punten, kinderen op dit moment misschien echt zelfs net in zijn oorbesluit vallen. Alleen nog, die punten, laten we duidelijk wezen, die zijn tot stand komen, denk ik, en dat heeft iedereen wel een beetje in de gaten, maar een zeer opportunistisch gehalte, een groot opportunistisch gehalte. Een luchtkasteel. Nou, als dat nou precies het woord is, maar in ieder geval wel gebaseerd op cijfers, werd dit heel erg moeilijk weer te maken binnen. Er is sprake van jarenlang gratis ijs voor de topsporters in Nederland om te trainen. Ik heb grote vraagtekens als Almere dat in de toekomst wel weer maken kan. Dat nemen wij een luchtkasteel. Ja, nou, misschien is dat inderdaad het goede woord. IJsdroom hebben we vaker nog passeerd, voorbij komen jaren. Ja, ik geloof er net zo in. Maar ben je hem dan het fiesta redelijk? Doekle Terpstra jouwt een tasshissing op Friesland. Wij krijgen dat ding als wij die 50 miljoen investeren. Nou doen we dat en dan krijgen we hem net. Ja. Daar zoekt dan zeggen jelle, hou er mee op. Dit is gewoon bedrog. Nou, vanzelf zal alles nog eens een keer analyseren. Nee, dat wat mij betreft is het te ruchten dat er heel wat ijsclubs in Friesland, maar net alleen nog in Friesland, let duidelijk wezen dat feitelijk... Wat is te ruchten? Feitelijk is het te ruchten is dat er een opstand is een groot woord, maar in ieder geval tal van signalen binnen van ijsclubs die in Friesland. Die zeggen wij skorten uw lidmaatschap voorlopig maar eens even op. En waren dan de leider Jelle Wasselius die daarvoor op een barricade steen die zei en ik via die street doen. Wij als gewest stappen op. Ja, nou dat is een hele ingewikkelde kwestie als het zo stellen wordt. Heel simpel, je kunt zezen en dan gebeurt het. Je kan het zezen. En, komt het morgen niet dat op een voorpagina? Daar twijfel ik net aan. Maar we hebben machinaal, als je nou bestuurder bent of net bestuurder, Friesland voorop, zoek bijna hartzezen willen. Maar wij willen graag het beste van de reetrijdsport. En wij denken dat Tialf daar heel soorten bieden heeft. Ja, maar dat heb je hem al je duidelijk maken, toch? En daar wordt net naar luisteren. Dat klopt, maar natuurlijk maken wij op dit moment, en we zijn als Friesland staan we daar net alleen in, maken wij heel erg duidelijk wat wij ervan vinden. En wij benadrukken... En dat Terpstra net. Dat is nog even de vraag, want wij benadrukken wel heel erg dat het onderzoek wat nou gaande is, wat Jedder aankondigen is, maar werd de voorzieningenrechter nou eventjes toch doorheen fietst van er moet nou een uitspraak diend worden. Dat onderzoek ik heb daar nog enig vertrouwen in dat inderdaad uitwijzen zal dat Tialf daar toch nog heel goed uit de bus komen kunnen. Waarom? Dat hun plan is vooral op ervaringscijfers gebaseerd. En, maar Jelle, waarom houden we net gewoon op? En beginnen we voor onszelf. Wie vroeger ik zag, wij zijn gewest Friesland en het wie sterker nog. Ja. En de Rabo sponsort dat wat. En het gaat toch om een basis. En wij hebben hier talent. Ja. En vooruit, ga maar. Er is één ding wat ik roerend maar eens ben. Hoop ik tenminste. Wij in Friesland denken dat we een heel soort van ons eigen reetrijders budgetten kennen. Daar zetten we de schouders ook onder. Daar ben we met allerlei plannen daarover mee bezig. Maar er is nog een keer een landelijke bond. Wij wel lid van wezen moeten om de rijders die talent hebben in ieder geval te kennen Jan wat ze verzinnen. Maaidwaan kennen onwedstrijden internationaal. Hij heel redelijk, hè? Internationaal en het afscheiden van Friesland. Safir ben we nog net. Het is net echt een. Wat zei dus toch krijg Praat je wel eens met Doekle Terpstra? Hem Joet nog bellen? Ik heb Doekle Terpstra Joet net bellen. Wat zou je dan zien op zezen? Ik zou in ieder geval zien Doekle zeggen van ik ben zwaar teleurgesteld in deze voorlopige keuze. En ik hoop dat het mij erom werking is dat zodra dat onderzoek afgerond is en de definitieve keuze dat het plak vindt, dat we dan elkaar kunnen feliciteren dat Tialf toch de baan wordt. Nog 20 seconden. Wat wordt in toekomst in de Friese meren?
Mijn toekomst in de Friese Meer. In ieder geval hoop ik als burger daar een hartstikke goed gevoel dat we daar mooi in wennen kennen. Een prachtige gemeente. Mijn eigen werksituatie. Ja, dat is nog zeer de vraag. Alle dorpsteen wat mij betreft hiepen. Maar hoe valt het best in het verkiezing? 20 seconden, ik zijn Klaas. Hoeveel steeds op de lijst? Ik steen op een prachtig getal. 13. Nou, dat is een ongelukkig getal. Maar, Voorkeur stemmen. Volksstemmen. Dat moet elke keer lekker zelf weten. Morgen, dan geven we het rommensap op. Ilke, vertel. Morgen zullen in Starem. Dat is officieel op IJsselmar. Maar de Staversen die weten dan net dat de 1932 al voorbij is en dat er dus een Oosterdiek kwam is. En die zeggen nog altijd dat er een Zuiderzee is. En de Zuiderzee, ja, dat is altijd een wild wetter. En IJsselmar, dat ze nou dan ik dan sta. Die Oosterdiek, jouw test, nou dan helemaal neer. Vooral als de wien uit het zuidwesten komt. Dan hebben ze grote problemen in Staveren. En dat is het plak waar het vaakst een scootjewedstrijd net teruggegaan is. Maar zaten we nou binnen, dan komt de wien van de wal. En dan leidt de tonnen bij het strand. En dan show je een vriendelijk wetterke bij Staveren. Alle rond de zwitsjes naar beneden. En dan is het weer IJsselmar. Zei de Ilke Lok. En de temperatuur daarbij is 28 graden. De wind komt uit het noord-noordwesten en is krijgt treien. Dus morgen gaat het gewoon terug. En hebben ik weer een scootjesjournaal. Ik al gaat het ziel net terug. En dan zitten Klaas en ik je weer met orengasten. Graag ontmoen. Doeg!